Je me vreeg wat dieper en vertel het verhaal zo maar even. Ik weet toevallig World Servants, dat hele goede ding, ja, net alleen in Afrika, maar derde wereldland vermeer, hè? Ja, dat klopt. In Azië onder andere, Afrika, midden Amerika, leeuw ik, of Zuid-Amerika. Dus overal. Ja, en wat doen ze precies? Ze zorgen voor bouwprojecten. Dus groepen uit Nederland die kunnen zich aanmelden. En die kunnen dan ontwikkelingswerk doen eigenlijk over de hele wereld, waar ze maar willen. En zij bieden bouwprojecten aan en zij organiseren eigenlijk de hele reis van begin tot aan waar het voor het eerst. En ik het voorbereidingstraject ervoor. Ja. Dus het is, het wordt helemaal georganiseerd erin. Maar goed, je matte en mij nog een heel soort mensen in het vleertuig. En dan maakt er echt letterlijk de mouwen omheen, nevens mij, hè? Ja, dat klopt. We moeten een bepaald bedrag bouwen, Helly. En daarvoor organiseren we acties. Ja. Want even hoe het doel nog, wij willen hem heen. Wij gaan naar Bangladesh. Ja, daar gaan wij een ziekenhuis bouwen. Wauw. Ja. Een ziekenhuis bouwen, dat klinkt wel heel ingewikkeld. Ja, dat klopt, maar dat valt best mooi, hè? Wat is jij er dier? Ja, nou, we binnen 2 jaar ben ik naar Sierra Leone West, tegen Rick Stik, en daar hebben wij onze kwallen gebouwd. Ja. Maar wat hoort dat voor je in? Ik bedoel, ben je fulltime bouwers in Friesland? Nee, totaal net. Nee, en in het begin dachten wij ook wel van, goh, wat kunnen wij nou eigenlijk doen? Want wij zijn helemaal net bekend met bouwen, wij kennen helemaal net metselen of dat soort dingen. Maar World Servants organiseert een project en zo dat het eigenlijk voor iedereen mogelijk is om mooi te doen. Ik al herst wel linkerhand. Ik zou er zelf heen kennen. Precies. Ja. Het wordt wel heel gevaarlijk. Nou, iedereen kan mooi het je willen. En zij zorgen dat het zo georganiseerd wordt, dat er een deel van de voorbereiding al dienen wordt. Dus dat er echt werkzaamheden krijgt waarbij als de bouw daar al mooi is. En dat er een technisch leider bijvoorbeeld mooi is, mooi project, die juist wel verstaan heeft van die dingen. En er ben vaak ik wel mensen mooi die wel ervaring hebben mooi bouwen. Dus zij er voor iedereen wel verschillende taken die sterk is dan. En naast het bouwen zelf, doe ik nog andere dingen. Er is dan nog cultuuruitjes, maar doe ik kinderwerk bijvoorbeeld. Dus maar groepen bij en daar is activiteiten organiseren. En je bent heel veel onder ontwerp daar met lokale bevolking. Dus je leest heel veel contacten daar met de mensen die er wennen. Werd er ook als ik, eigenlijk helemaal... Dan krijg je steeds maar een heel goed beeld van hoe de mensen daar leven en hoe ze daar, hoe alles daar in hun werk gaat. Doe was het al eens eerder niet, maar het lijkt me wel heftig. Ik bedoel, even voor Friesland, in dit geval naar Bangladesh. Dat is even wat oors, hè? Ja, dat klopt. Het heeft wel een hele grote impact op mijn hoorn. Ja, je leeft samen met de mensen daar, dus je bent daar in de community en je zorgt alles om je heen. En wij leven zoals die mensen daar. Dus ja, het is een hele omschakeling, maar wel heel leuk. Wist al wat die te wachten zit in Bangladesh qua omstandigheden? Omstandigheden denk ik beetje vergelijkbaar als Sierra Leone, daar ging ik van uit. Maar voor de rest, ik echt geen idee. Geen idee. Nee. Tentjes, hotel, hoe zit dat? Nou, waarschijnlijk dat we wel in het gebouw. Oh, dat is wel mooi, hè? Precies, dat is wel fijn om te weten. Maar verder laat het nog helemaal in. Daar moeten we nog achter zien te komen. In Sierra Leone slipten wij daar in een squalgebouw wat er al in gebroek weer. En wat wij daar toen vakantie heen. Dus daar konden wij daar toen overnachten. Dus vaak zie je iets wat dicht bij het bouwplak is van waar ze in projecten heeft. Dat is er net heel veel reis die het van heeft. En anders maar krijg van wat er beschikbaar is. Maar het zal net zo vol luxe wezen. Het zal echt een MCL worden. Hoe mag ik me voorstellen? Een ziekenhuis in Bangladesh. Had de bouwplan nog, jongen? Nee, net jongen, nee. Oh jee. Nee. Maar ik denk dat het liedser is. En Jerry heb ik een beetje zin of het maar ik voor het kleren dus. Ja, dat is wel de bedoeling. Dat zou het mooiste wezen. En is het net gelijk kleer, dan de meesten daar die moet je dan al. Ja, dat wie in Sierra Leone niks aan. Ja. Wanneer ging hem? We gaan in de zomer van 2016 en we gaan de 3 weken heen. En zo'n heel project dat had World Servants had er langer contact mee, in totaal wel een paar jaar. Zodat zij daar eerst voor de voorbereiding heen gaan. Zij gaan precies zien van wat is er nodig om daar te helpen. Maar zij houden ik in de gaten dat het er inderdaad daadwerkelijk aanmaken wordt en letterlijk in gebruik genomen wordt. Dus dat World Servants is wel langere tijd betrokken bij zo'n project. Bloed net bij goede bedoelingen. Er komt echt wat te staan daar. Hoe kunnen we hem helpen? Televisie, radio, we gaan het nog herhalen. Ik zet het nog alleen op YouTube. Maar ja, nog maar, wat kijk maar aan. Nou, wij houden 31 oktober een feest doen. Kijk. In Welsriep, in het Dwarpshuis in de Mande. En Why Not Live gaat de optreden. En een gedeelte van de opbrengst van de intree en de muntenverkeer gaat naar huis. Okay. Hoeveel maak je hem ha? Nou, we moeten in totaal een bedrag hebben van €400. Dat is mooi te draaien. Ja.
Dus we hopen natuurlijk een leuk bedragje op te hellen, maar dit seizoen. Nou, in je van de radio zit of televisie, denk nou, ja, Jels Riep had ik net op tijd, maar kunnen we dan ook gewoon iets doneren? Ja, nee, zeker, dat kind. We hebben een Facebookpagina van World Servant Jom 2016. En via die pagina kun je altijd contact met je ziekie. En dan kunnen wij altijd rekeningnummers Jan. Of als ze op een andere manier sponsoren willen of helpen willen. Daar staan we zeker voor iepen. Het is heel mooi wezen. En daar op die pagina houden wij ook bij van wat voor acties wil je doen, wat het wat oplevert. Dus dat is ook wel leuk om te jaren. Dat mensen weten van nou, dit heeft het oplevert. 23 oktober, Jels Riep, met je nou een feestje bouwen en ondertussen je project steunen. Of even op Facebook. Ja, Johan, jongen. Ja, de eerste vier. Nou, deze is Ben. Ja, Deze is sidekick. super. De meisje weer opkomen. Ja, terecht applaus hier. Ja, super. Ja, net een bier uit je aan, gewoon in de pot gaan. Ja, doch ik. World Servants Tsum, dus even opzoeken op Facebook. Klopt. Succes. Nou, hartstikke bedankt.